26 is het volgens mij. Nou, even kijken. Hier de 3, 24 meter. En dan gaat de nodige tikken. Wow, dan gaat even met de Tesla. En nu is hij klaar. Allemaal. Gaat hij natuurlijk. Ik zal even heel snel die lijken voor hem. En dan even kijken. Bedoel goed. Dit is naar de middenlijn toe kijken. Hij gaat als een weer. 2-2-6. Zo, dat gebeurt natuurlijk. Wel jammer voor de punten natuurlijk. Hier is er een aan. En dan gaan we kijken in bochtje 3, rechtuit en blond. Goed, ziekidee, daar gaat de 152. Volgens gaat hier over de baan heen. Wow! Dan gooi je, dan komt het heel. Zover is het niet, we gaan ons bezighouden hier. Nog snel even.